Boma Vleesindustrie met de secretaresse van meneer Boma. Ah, meneer Boma zelf. Of dat ik aan het werken ben. Ja, natuurlijk ben ik. Allee, dat doet mij plezier. Want het is hier nogal een boeltje. Ja, tegen wie zegt het? Maar ja, we doen ons best, hè. Ah, ben met wie belt ge? Ah, met u, meneer Boma. Ah, nu heb ik u goed liggen, hè. Madame de hygiënisch verantwoordelijke. Zeg, jij kunt je personeel nogal voor de zot houden. Trouwens, hoe doet jij dat? Maar bij de gsm? De gsm? Ja, bij de zaktelefoon. Kunt je mij overal mee bellen? Met dat stukje speelgoed. Stukje speelgoed? Elke businessman die zichzelf respecteert, die heeft dat tegenwoordig. Vanaf nu ben ik altijd en overal bereikbaar. Spijtig dat er niemand belt, hè. Ja, mijn gedacht. Zo'n gsm is alleen voor serieuze aangelegenheden, hè. En alleen bij belangrijke relaties krijgen wij nummer. Ah, wel ja. Kom, geef dat nummer dan maar hier, kapitein. Alleen mijn belangrijke relaties, heb ik gezegd. Ah, wel. Ja, jij bent geen kapitein of industrie, hè, zeg. Ja. Zeg, maar stel dat dat kot hier afbrandt terwijl ik aan het kuisen ben. Ik ben goed verzekerd. Of stel dat er een grote bestelling worsten binnenkomt. Ja, dan moeten ze maar naar het fabriek bellen, hè. Of stel dat er een van uw stoeipoezen belt. Allee, Bob, sta maar. Schrijf op. 075 248 748. Maar alleen voor belangrijke zaken, hè? Ja, ja. Allee, pak eens op. Ja, dat zie je van hier. Dat zei jij weer met dat stukje speelgoed. Boma Vleesindustrie met de secretaresse van meneer Boma. De zekere meneer Constant van Anderlecht. Constant van Anderlecht? De Constant van Anderlecht? Zeg! Bonjour, meneer Constant. Met Balthazar Boma hier, PDC en voorzitter van FC De Kampioenen. Met wat kan ik u dienen? Een vriendenbadje? Oh, nu zaterdag. Ja, natuurlijk willen wij dat spelen, maar quel honneur. TVC Anderlecht, zegt je. Ah, een speciaal ploeg van veteranen. Ja, maar daar zal volk komen naar kijken, hè, meneer Constant. Nee, dat is fantastisch. Natuurlijk kunt u op ons rekenen, dat is zeker. Ja, dag, meneer Constant. En nog eens bedankt, hè, meneer Constant. Dat is meneer Constant. Ja, en dan? Ja, Constant van Anderlecht, hè. De Constant van de Stok. Hij wil dat even die kampioenen tegen Anderlecht spelen. De kampioenen? Tegen de Anderlecht? Oh, zeg, die van de Stok zal zeker te veel van zo'n geus hebben gedronken. Hetzelfde is er weer, hè? Allee, het is aan mij om te trakteren. Pascal? Ja? Nog een warme choco? Choco. Voor mij nog een cola? Jij kunt nog voortjeken. Wablieft. En nog een dakschotel. Ik snap niet hoe jij dat zo kunt binnengieten. Training, hè? Ja, als je aan de top wil blijven in de sport, moet je alle dagen trainen. Daarom staat je ook aan de top van de hefsport. Want van voetbal kent je geen een bal. Ja. Pascal, tournee général. Ja, ik heb fantastisch nieuws. Ja, het is de moeite, hè. Ah ja? Ah ja? Je weet toch dat Balthazar Boma als PDC van de Boma Vleesindustrie NV nogal wat connecties heeft? Ja, nog, en heel grote connecties. Ja. En vandaag zijn die connecties heel goed uitgekomen. Ik heb namelijk de eer u mede te delen dat FC De Kampioenen de meest prestigieuze match in hun geschiedenis gaat spelen. Ja. En het is geen zever, hè? Maar allee, meneer Boma, zeg nu wat je te zeggen hebt. Ja, maar... Ja. Bon. Het is... Met nederigheid, maar ook met gepaste trots dat ik u kan mededelen... Dat de kampioenen zaterdag tegen een Anderlecht moeten spelen. Merci, Carmen. Het is niks. Tegen een Anderlecht? Maar alleen, voorzitter, wie heeft er u dat nu wijsgemaakt? Ja, waarom niet ineens tegen Real Madrid? Of tegen AC Milan? Maar het is echt waar. Carmen stond erbij als Constant van de Stok mij persoonlijk heeft opgebeld. Ja, meneer Constant zelf, ja. Nee, dat kunnen wij toch niet spelen tegen een Anderlecht? Ja, niet tegen de eerste ploeg, hè, Kieke. We spelen een vriendenmatchje tegen TVC Anderlecht, de veteranen. TVC? Wat wil dat zeggen? Misschien een toffe veteranenclub of zo. Amai, zeg Balthazar, ik wist niet dat jij de voorzitter van Anderlecht zo goed kende. De Constant? Ja. Natuurlijk kennen wij elkaar. In de big business kent iedereen bij elkaar. Bon, vrienden, ik eis dat iedereen
zich niet voor 100%, maar voor 210% inzet. Ja, ja, ja. De Anderlecht zal nooit vergeten dat ze tegen FC de kampioenen hebben gespeeld. Ja, ik heb zeker voor. En ik ga een radio special maken over die match. Dat is een kans, dat is een kans. Allee, mannen. Allee, we staan in onze tijd te verdoen, hè? Ja, maar. 5 minuten om op het veld te staan. Het zal zaterdag zijn voor het beseffen. Hop! De kampioen! De kampioen! Oké! Heb je dat gezien, Xavier, die een volle pint laat staan om te gaan trainen? Ja. Amai, zeg. De ploeg van een ander ligt. Al dat chic volk in mijn café. Maar dat wordt een ongelofelijke dag. Ja, ja, maar nee. Tegen de ander ligt maken ons mannen geen schijn van kans. Nee, nee, dat is waar. We zouden ze moeten kunnen helpen, hè. Ja. Hoe? Ja, we kunnen toch moeilijk in hun plaats gaan shotten, hè. Ja. Zeg. Ja. We doen zoals in Amerika. We maken een cheerleadersgroepje. Oh ja, cheerleader. Ja. Dat is een goed idee. Ja, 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 cheerleader. Ja. Ik ben daar zelf niet op gekomen. Bij het piekige zei de genie. Ja. Cheerleader, wat is dat? En wel, Pascal, ja. Ja, Carmen, leg jij het eens uit. Ja, je moet dat aan mij niet vragen, hè. Ik ben nog nooit in Amerika geweest. Ben je dat, papa? Als we zaterdag zo spelen, ah, wel, dan gaan we geen slecht figuur sluiten. Je mag gerust zijn, we zullen die gasten eens iets laten zien. Ja, kan het hier wat stiller? Dan moet hier gewerkt worden, hè? Jij kunt niet geloven tegen wie de kampioenen zaterdag gaan spelen. En jij kunt niet geloven hoe zeer toch op mijn zenuwen werkt. En ballen zijn verboden in deze garage. Dimitri, houd u vast. Zaterdag spelen de kampioenen tegen de Anderlecht. De Anderlecht? Ja. Dat is toch normaal? En als je me nu even wilt excuseren, ik moet toch werken aan de Porsche van Alain Prost. Zaterdag spelen we tegen de veteranen van Anderlecht. Oh, de veteranen. Ja, maar jij kunt daar wel bij varen, hè, makker. Ik? Hoe dat? Jij moet een tribune bouwen die op het veld staat, hè. Met je reclame op, hè. DDT, oké, Kars. Oh, dat is tof van u. En hoeveel gaat je daarvoor betalen? Hoe betalen? Dat doet je gratis, hè, man. Gratis? Ja, dag, jij zoek maar een andere rozelaar. Ja, maar dat is een unieke kans om reclame te maken. Ik hang wel een reclamebord aan mijn gevel, dat werkt ook en dat kost niks. Ja, als het zo zit, makker, ik zal wel een andere sponsor vinden, hoor, maar jij gaat het u nog beklagen. Ja, ja. Ja, ja. Dat is niet slim, hè, onkel? Je bent juist een hele hoop extra inkomsten kwijtgespeeld. Trek er toch maar niks van aan. En die extra inkomsten, die bekom ik ook zo wel. Oh ja? Hoe dat? Ah, van u natuurlijk. Ik zou huur op met 2000 frank per maand. Wat blief? En waarom? Ah, sluitage nu. Je zit al een jaar in mijn appartement. Weet je wel hoeveel dat gaat kosten als ik dat opnieuw in orde moet brengen voor een nieuwe huurder? Maar ik zit meer bij Doortje dan bij u. Voilà, dat is een leegstaand pand. Verkrotting. Afzetter. Afzetter! Omdat jij je verstand van commercie hebt. Ah, wel. Vind je het niet lekker? Geen honger. Het zijn balkjes met kriksjes. Normaal eet je bord bijna mee op. Ja, mijn kop staat niet naar balkjes met kriksjes. Er zit een andere bal in mijn kop. Die match van zaterdag. Oeh, en iedereen was zo enthousiast? Ja, enthousiasme genoeg, hè. Maar ons ploegje wordt gewoon van het veld gespeeld door die mannen, hè. Oei, eet je het nog op? Boah. Ik zou zo graag eens een goeie match willen spelen. In plaats van te verliezen met 13-0. Misschien eens gelijk spelen. Zeg maar ja, wat moet ik doen om mijn mannen eens een keer op snee te krijgen? Nou wel, je hebt juist het verstandigste gedaan wat je in ieder geval kon doen. Huh? Wat dan? Raad vragen aan mij. We zullen dat probleem eens direct oplossen, Sam. Jij hebt toch mannen getraind in het reger, hè? Ja. Ah wel, en hoe deed jij dat? Ah, drill geven, hard roepen, veel lawaai maken. Ah wel, dan doe je dat nu ook. Maar dat kan ik toch niet doen, Carmen? Dat is de enigste manier om uw mannen wat discipline bij te brengen. Maar nee, de kampioenen zijn dat niet gewoon. En wat moet ik doen als ze niet willen luisteren? Ja, wat doen ze in het leger met zo'n mannen? 50 keer pompen. Wel, dan doe je dat nu ook, hè? Nee, Carmen, dan gaan ze mij niet meer sympathiek vinden. Tuut. In het begin zullen ze wel wat zagen, hè. Maar als ze goed spelen, zullen ze u heel dankbaar zijn. En daarbij, als ze te veel van hun oren maken, hè, zal ik er mij eens mee moeien, hè. Nou, wel, je hebt misschien gelijk. Hmm.
Ik zal het proberen. Ja, ja. Je zult de kampioen nog al naar gang zien gaan. Ja. Ik denk zelf dat zal lukken. Ja, zeker, mijn sergeantje. Het is mijn idee, hè. Voor wel veel beter. Merci, Sjoeke. Je mag mijn bord met balletjes met krietjes teruggeven. Ja, dat zal moeilijk gaan. Oeh, dat zal moeilijk gaan. Dat ik graag wil uitslapen op mijn vrije dag. Ochtendstond heeft goud in de mond, dat bolletje. Je moet zeggen. Eerst de huur opslaan en nog buurgerucht ook. Stop er onmiddellijk mee. Stop, hè. Ik heb zaterdag de kans om gratis reclame te maken voor mijn infrastructuur. Je moet het ijzer smeden als het heet is. Wel, meneer de goudsmid, ik heb voor u ook een gezegde. Ik rol mijn matten. Ja, jij rolt uw matten. Is dat goedkoper gelijk met de sigaretten? Ja, lach maar. Maar je zult wel anders piepen als ik verhuis. Verhuizen? Gij? En waar zou jij naartoe gaan? Terug naar mama Doudou? Je zult wel zien. Echo? Hela! Dat kan niet, hè? Hela! Zeg, dat mag niet, hè? Die tribune staat niet bij de weg. Je kunt me graag te zien staan. Dat, Dimitri, is nu juist de bedoeling van onze sponsor. Ja, maar moest die tribune voor mijn garage staan? Wie is dat dan, uw sponsor? In the rain and in the snow, blue socks, go, go, go! Is dat nu cheerleader? Ja. Allee, dat is maar om een idee te geven, hè. Zonder de juiste kleren en die pomponnetjes, dan komt dat natuurlijk niet echt om. Ja, met van die korte rokjes. Ja. Zeg, jij denkt toch niet dat ik met dat onnozel gedoe ga meedoen? Allee, toe, Pascal, we gaan ons toch amuseren? Ja. Ons belachelijk maken, ja. Zeg, ik wil voor de kostuumetjes zorgen. Ja. En dan moeten we nog een slogan verzinnen, hè? Ja, verzin maar. Maar op mij moet je niet rekenen. Zeg, je gaat ons toch niet in de steek laten, hè, Pascal? Ja, nu kunt je blijven zagen tot je blauw zie. Ik doe niet mee met dat kinderachtig gedoe. Mooi zeg. Ja, Pascalken heeft misschien gelijk. Mini-rokjes is eigenlijk voor mensen mee goed figuren. Ja, en misschien, hè, is ze er toch een beetje te oud voor. Ja, dat is waar. Wij komen er nog goed voor, maar Pascal. Ja, en met zo'n kort mini-rokje. Ik sta nog heel goed met kort rokjes. Je zult nog allemaal verschieten. Ja. Goed gevonden, Carmen. Ja. Hoe goed gevonden? Ik was serieus, hè? Mannen. Wij beginnen met de inspectie. Wat is dat voor een houding? Schouders achteruit, bijken trekken. Nieuwe? Noemt jij dat schone poetsen? Jammer, trainer, dat zijn voetbalschoenen. Ja,
nog tegenspreken ook, hè? Straks 50 keer pompen. Peloton, wij gaan ons vandaag toeleggen op het schieten op doel. Gelegd aan. Gericht. En gevuurd. We beginnen van links. Excuseer, trainer. Ik ben toch de keeper, hè? Niet tegenspreken. Of wil je straks ook 50 keer pompen misschien? Nee. We beginnen van links. Vooruit, Vertongen. Is dat al wat jij kunt? Opnieuw. Harder deze keer. Maar Bart, mijn grootmoeder kan beter schotten dan jij. Mooi, vader, toch laat eens zien wat je in je benen hebt. Opnieuw. Een kanonschot. Zo hard als je kunt. Ja! Goed eens daar, maar kijk, zou je nog een brilletje opzetten als ik u was? Schreeuwen, nou zo'n kieken dat je daar staat. Laat die voeten recht zetten. Je moet je nog zo hard niet schotten. Pardon? In het leger kreeg je dat shot. Ja, maar zie maar wat je gedaan hebt met mijn bus in de seats. Heb je nu gezien wat er daar buiten gebeurd is? Ik? Nee. Je hebt het gebied is ingestort. Spijtig, hè. Ik heb u altijd gezegd dat Van Roos brol levert. Wat moet ik nu doen? Zaterdag staat al dat volk hier. Ik heb een voorstel. Tegen betaling, hè, mag ik u een chique tribune met echte zetels, alle comfort. Buzzin of iets? Nee, een tribune met chique zetels, alle comfort. Wil je buzzin of iets? Ah, ja. Maar ja, maak jij dat maar. Hè? Dat zal indruk maken op mijn goede vriend Constant. Maar het moet overmorgen wel klaar zijn. Oei, dat is dan wel 10% extra voor de overuren, hè? Ja, maar ja, dat regelen we achteraf dan wel, hè? Ja. Weet je wat? Als je mij nodig hebt, je kunt mij altijd bellen op mijn gsm. Ja, maar ik ben niet erg geïnteresseerd in dat soort dingen. Met een gsm, met een zaktelefoon. Daar kunnen wij altijd mee bellen. Een zaktelefoon? Ja. En waarom heb jij dat nodig? Ja, een zakenman als ik moet altijd bereikbaar zijn voor zijn belangrijke cliënteel, hè? Ah, ja. Voilà, wat heb ik u gezegd? Met Balthazar Boma, PDC van de Boma Vleesindustrie NV. Nee, Carmen, ik heb het striksje van Nero niet gevonden. En dan ben ik afgepakt in onze liefde. Zeg, onbeschoft, Rick. Van ons Billieke. Van ons Madeleine. Voor dus nu moeten we nog een slogan vinden voor ons cheerleading. Ja, ja. Allee, wie heeft er een idee? Ja, het moet in ieder geval over de kampioenen gaan. Oh ja. Ik weet het. Hop, hop, hop. Kampioenen, zet hem op. Zeg, dat is een condoomreclame. Vind dan zelf iets beters, hè. Ja, dat is geen probleem. Laat mij eens nadenken. Kampioen, kampioen en een gouden schoen. Mm-hmm. Daar is het ons ploegje om te doen. Winnen ze nu dit of winnen ze nu dat? De trainer is toch altijd zat. Hey, vind je daar wel? Ja, dat is niet echt motiverend, hè? Zeg. Voor mij mag dat best wat poëtischer zijn. Oei, oei. Ja. Laat horen maar. Ja. O stoere, dribbelende kampioen, met geel-groen hemdje aan. Ik zie zo graag uw voetbalschoen al schottend over het grasveld gaan. Oh, dat ken ik. Dat is een gedichtje van Guido Gezellig. Maar we moeten er wel op kunnen dansen. Ja,
Je hebt allemaal geen gevoel voor romantiek. Ja, zeg, zo gaan we er niet geraken. Hè. Iedereen vindt dat van een ander niet goed genoeg. Kan ik dat dan doen dat je een smaak hebt? Mark, mijn merk. Ja, ze niet. Mark. Ja, direct meneer Boma. Mark. Mark, zeg je ook nog. Oei, telefoon. Café de Kampioen, goedemiddag. Wij werken voor tafel 4. Ja, uw merk voor tafel. Meneer Bomen? Zeg. Amai. Sikke dinges. Sik, ja. Snap, ja, dat is gewoon duur speelgoed. Speelgoed? Hé, hey, de bus in deze band moet altijd en overal bereikbaar zijn. Heb jij het eigenlijk dikwijls nodig, meneer Boma? Ja, iedere keer als hem dorst heeft. En om mensen voor de zot te houden. Voilà. Ja, hé, hey, daar zou je nogal van opkijken wie dat er mij daar allemaal mee belt. Constant van de Stok, die er alle 5 minuten aan de lijn, hè. Oh, kom, voorzitter, je gebruikt het alleen maar voor de show. Ik durf weten dat ze nooit opbellen. Allee, ik word constant gebeld. Hij wordt constant gebeld. Voilà, hoort het nu? Dat zal meneer Constant zijn. Hallo, met Balthazar Boma PDC van de Boma Vleesindustrie NV. Wilt je mij eens gerust laten met die zeven over die slogans, Germain? Het was Constantin van den Stok. Plezant. Ja. Voilà, nu zult je het zien. Ja. Hallo, met Balthazar Boma PDC van de Boma Vleesindustrie NV. Ah, met een goede vriend Constant. We hadden het net over u. Constant? Dat is Dimitri, hè? Zeg, ik wou u vragen aan hoeveel zetels je had gedacht. Ja, ja, mijn mannen zijn in topvorm. Ja, maar dat vraag ik niet, hè. Ik wil weten hoeveel. Je zou ze een keer moeten zien trainen. Je zou er nog wat kunnen van leren. Hoe dat kraten moet uitzotten, zeker. Vraag hem eens wie zijn favoriete speler is. Ja, meneer Constant, waterslager Xavier, onze oud-traineur, zou graag weten wie uw favoriete speler is. Speler? Mohamed Ali. En zeg me nu hoeveel business iets gewild. Ja, ik kan het niet zeggen, zegt hij. Ja, er zijn er ook zoveel, hè. Ja. Meneer Constant, zaterdag gaat je schitterende match zien, joh. En wacht tot als je ons 5 nieuwe business iets zult zien. Ah, eindelijk. Speciaal gemaakt voor deze match, hè, meneer Constant. Ja, dat weet ik, ja, bij mij. Zeg, maar wacht eens. Zeg. Je zet de kampioenen al toen geloven dat ik de voorzitter ben van Anderlecht, hè? Ja! Ja! Meneer Boma, ik vraag je ook wie van die jouw voetballisten er allemaal meekomen. Ja. Ik heb namen nodig voor mijn interview. Ja. Zeg, kopijn. Wie van die jouw glorieën komt er zaterdag mee, zotten, hè? Oh, Jan Keulemans, Eddy Merckx, Viltura. wie zegt u? Papolle van Ips. Van Ips! Van Ips! Renze Breek. Robby. Trappen in. Ik geloof dat we beter onze babbel afronden hier nu, hè? Oeh, het is toch gezellig? Ja, maar jij weet even goed als ik hoeveel dat kost en zo'n gsm-gesprek. Dat is 18 frank per minuut. 18 frank per minuut? Toch niet als je naar de gsm belt, hè? Toet, ook voor die opbelt, hè? Zeg, hadden we dat niet vroeger kunnen zeggen? Meester Klouter! Dank u. Je hebt allemaal de grote. Sympathiek, dat is sympathiek. Zeg, dat is hier een garage, geen rommelmarkt, hè? Nonko? Tot ziens. Wat is het? Gaat het op reis? Ik verhuis. Verhuizen? Jij? En wie zou zo zot willen zijn om u in huis te willen nemen? Dag Dimitri.
De auto staat voor de deur. We kunnen direct inladen. Ah, ja. Met mijn doodje, maar dat kunnen we niet doen, Paul. Ah, nee? Jij vraagt mij wel 8000 frank per maand voor een zolderkamer die niet geïsoleerd is. En je wilt nog opslaan ook. Ja, over die prijs kunnen we toch klappen, hè? Allee, wat vind je van 7900? Nee, dank je, nonkel. 7800. Ja, wij gaan samen wonen. Ja? Dan moeten we maar één keer huur betalen en dan kunnen we sparen om te bouwen. Maar we zijn er nu helemaal zot geworden? Het grond was dat al vol met huizen. We hebben een schoon stukje grond op toog en we zouden daar graag een fermetje op zetten. Doortje, je wordt niet betaald om mij te helpen brood roven, hè? Je moet nu niet overdrijven, hè, Dimitri? Doortje, je weet niet waar dat gaan begint. Paul, hè, dat is een halve wilde. Die heeft jaren in dat broesje gezeten, hè? Hij is niet zindelijk en hij heeft wel manieren. Maak u geen zorgen, Dimitri. Ik ben de tremmer is al wel gewoon. Voilà. Kampioenen, kampioenen. Kampioen zijn is plezant. Yay! Voilà. Heb je het goed gezien? Ja, dat is toch niet moeilijk, hè? Ik vind dat een beetje kinderachtig. Maar. Ja, ik heb gewoon schrik dat je het niet gaat kunnen. Het zal wel gaan, Pascal. Kom, laat ons eens proberen. Kampioenen, kampioenen, kampioenen. Men wacht. Je moet tot 3 tellen, hè. Kun jij dat zelf nu? Ja, kom. Ik zal aftellen. Ja. Allee. Ja. Klaar? Ja. 1, 2, 3. Kampioenen, kampioenen, kampioenen. Kampioenen is jezelf. Een beetje meer enthousiasme. Ja, die zijn niet weggelegd voor de showbiz, hè. Wij stellen ons zo niet aan, gelijk jij. Oh, ja, misschien moeten we een beetje in de stemming komen. Ja. Ah, wel, probeer eens met de pomponnetjes. Dat gaat wel helpen. Ja. Hè? Allee, probeer. Allee. Ja. Ja. Oké. Okay. Ja. Ja. Klaar? Ja. Ja. 1, 2, 3. Kampioenen, kampioenen, kampioenen. Is de vlam. Yeah. Maar... Ah, wel, Popol. Zo'n Afrikaanse gsm is ook nog niet zo handig bij gedacht. Nee, maar Carmen heeft tenminste het nummer niet, hè. Ja. Waar is hem ook nog gaan zitten? In zijn kot. In zijn kot. Ah, meneer Palma. Hoe zit het, Dimitri? Er staat nog altijd geen tribune op dat veld, hè, joh? Het is klaar, hè? Moet ze alleen nog buiten zitten. Hoe? Ja, maar... Je zult verschieten. Ta-da-da-da! Wat is dat? Nou, maar dat zijn de business seats. Zijn er niet content? Ja, maar het is niet helemaal wat ik gedacht had, zeg. Oh, maar dat is het super deluxe model. Speciaal voor belangrijke mensen. Allee, kom. Kom, zit u eens in deze zetel hier. Ja, maar... Ja, dat is de beste plaats. De plaats van de voorzitter. Zit dat niet comfortabel? Ja, het is niet slecht, maar... Kom, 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 kom. Zeg maar eerlijk uw gedacht. Fantastisch, hè? Wat Dimitri allemaal niet kan. En er zit ook nog een veiligheidsgordel aan vast. Hier. Ja, voilà. Is dat niet een beetje overdreven, joh? Nee, zakenmensen zijn gesteld op hun veiligheid, hè? Ja, dat is waar. Ja. Zeg, en heb je al die opties al gezien? Opties? Ja, ja. Je zit hoger dan de rest. Ja, dat benadrukt uw leiderspositie. Ja. En je hebt ook nog een verstelbare neksteun voor uw... En... Een grote paraplu voor als het regent. Allee, begin er al een beetje in te geloven. En alle zetels zijn verstelbaar. Maar bij de nieuwe gaat dat elektrisch. Oh, ja, ja, kom. Het is goed. Het is goed. En dan nu de max. Druk eens op dat knopje. Op wat? Op dat. Op dat? Ja, ja, ja. Ja, en wat nu? Wacht, wacht. Hola. Dat wordt niet warm. Goed, hè? Elektrische verwarming, speciaal voor in de winter. Ja, Dimitri, dat wordt heel warm. Ja, maar ik heb er een spiksplinternieuw verwarmingselement in gezet. Ah, ja.
Dimitri, de machine valt niet stil. Ja, zeg, ik zit vast. Geen paniek, mijn boma, ik kom er wel. Oei. Precies, een klein probleempje. Ik sta er wel. Haal me hier uit. Ja. Oei, kom. Ik zal nog een beetje moeten bijregelen, hè? Een beetje bijregelen, hè? Je zou beter jezelf een beetje bijregelen, hè? Dat gaat u geld kosten, kameraad. Dat was een kostuum van 30.000 ballen. Meneer Boma, dat... Meneer Boma! Oei, mama is daar. Jo, oh. Dag, huisbazie. Ja, wat vind je van mijn uitzet? Tof, maar het is een beetje veel, hè? Poh, dat is maar een gedacht. En, is Bieleke braaf geweest vandaag? Huh? Tuurlijk, u bent braaf geweest. Wij hebben samen muziek gemaakt. Zeg, Paul, ik wil nu niet moeilijk doen van de eerste dag, maar waar gaan we dat allemaal opbergen? Ja, we gaan wel een oplossing vinden. Ja, welke? Dat is de enige kamer die ik heb. Ik zal dat wel op elkaar stapelen, hè? Je zult wel zien. En erbij is toch gezellig, hè? Zo dicht bij je. Je hebt gelijk. En misschien is hierboven nog wel wat plaats. Oh. Nu wel, hè? Dus, onze strategie is voor iedereen duidelijk. Ja. Iedereen kent zijn plaats en weet wat er van hem verwacht wordt. Ja. Mannen, het is zover. Binnen een uur staan we op het veld tegen Anderlecht. Hé? We moeten erin geloven! Ja! Wat doen we met de veteranen van Anderlecht? Onderwerpen! Wat doen we met zelfvertrouwen? Onderwerpen! Wat doen we met aanvallers? Verdedigen! En wat doen we met jullie voorzitter? Interview. Zijn de geus aan het drinken, mijn gedachten? Ja! Pieter pakken! Ja! Vrienden, ik ben trots op u. Merci, voorzitter. Je bewijst dat FC de kampioen er vol zit van spirit en van moed. Ja, kijk, ben. Is het voor mij? Oké, we komen eraan. Maar we worden verwacht in het café voor het surprise van onze vrouwelijke supersterressen. Kom op! Doortje dan? Ik heb weer pizza.
Ze waren alle vier fantastisch. Die zouden het nog zo slecht niet doen in de showbiz. Hè? Met zo'n vrouwengroepje. Nee, niet overdrijven, dat Xavier. Allee, profiet. Kom. Voorzitter, dat zijn ze geloof ik. Hè? Ah. Zijn dag van Imst en Trappeniers? Baltasar Boma, PDG, voorzitter van de kampioenen. Welkom in ons clublokaal. De rest van de ploeg mag buiten zeker? Nee, wij zijn compleet. Compleet? Ja, we kunnen direct beginnen. Is het hier binnen dat de wedstrijd doorgaat? Buiten willen zeggen. Waar is meneer Constant? Ah, dat ben ik. Wij hebben met elkaar gebeld. Constant, Freddy Constant. Ja, voorzitter van TBC Anderlecht. Tafelvoetbalclub Anderlecht. Ja. Welke bak gaan we spelen? Freddy Constant. Stomme en voorzitter, die heeft er een schoot in gelapt, hè. Ten Anderlecht. Zie mij hier nu staan. En ik heb heel dat onnozel dansje dus voor niks geleerd. Merci, Balthazar. Ja, maar allee, ik dacht dat het de echte Constant van de stok. Kijk mee. Je moet naar mij eens zien. Ik heb met meneer niet gesproken, hè. Geef mijn flasje terug. Excuseer, maar gaan we dan aan beginnen aan die match? Er is geen match. Laat me gerust. Amai, zeg, beleef de gasten die kampioenen. En kom, Jean-Paul, we zijn hier weg. Het Balthazar Boma. Ja, meneer Constant van de stok. Ja, een benefietmatchje tegen de kampioenen. Wat ik daarvan denk, dat je een andere voor de zot mocht houden, van Ozenaar. Sorry, mannen. Maar de benefietmatch tegen voetbalclub De Kampioen, dat zal niet kunnen doorgaan, hoor. Oh. Dat kan niet.